een beetje te komen. Zie je het wel leuk? Dit is super leuk. Ja? Wat gebeurt er? Ja. Hoi. Sama. Wat de andere maar. Wat ik nog in. Nee, die andere. Ik kan nog in. Nee. Ja, pak maar in. Oh, wat fijn. Hè? Pak maar in. Pak maar in. Pak maar. Ene bolla. Doe maar net. Dat gaan we ook doen, hè, Lara. Ga maar in de stoel van de opa zitten, zo. Hallo weer. Zo. Samen met Rens.